Joep Domen, u vertelt ons in Durf te Denken over de ideeën van Nietzsche en wat we daar vandaag mee kunnen. Waarom wordt Nietzsche de filosoof met de hamer genoemd? Ah, dat is een mooi verhaal, maar daar is de uitleg verschillend van. Dus er is een uitleg dat het iets te maken zou hebben met een soort van stemvork. Je moet ergens tegen een klokje of een kopje aantikken of er een barst in zit. Hè? Zou ik bijna zeggen, of het nog wel goed is. Maar dat is een uitleg die ik eigenlijk toch te weinig vind. Ik denk dat je als je in de... Het komt onder andere uit de afgodenschemering, Götzendämmerung, boek van Nietzsche. En dan, ja, dat is het meest overtuigend. Nietzsche is degene die met de hamer er flink op loslaat op al de idealen die eigenlijk valse idealen blijken te zijn. Dus Nietzsche eigenlijk toch gewoon als de grote ontmaskeraar, de grote destructor, de grote vernietiger van die valse idealen waar de westerse geschiedenis te lang in geleefd heeft. Wat zegt Nietzsche over de richting van ons leven? Ja, dat is misschien wel de allerbelangrijkste vraag. Ik denk dat Nietzsche zal zeggen dat ons leven een voortdurend proces is van onteigening en toe-eigening. Dus in ons leven gaat het erom dat we onszelf steeds opnieuw toe-eigenen. Maar dat lukt niet omdat we in ons leven door de geschiedenis, de biografie om ons heen, de krachten die op ons inwerken, dat ons leven ook voortdurend van ons onteigend wordt. En er is dus niet, als het ware, een lijn van hier naar daar, laat staan een succesverhaal waarin wij voor eens en voor altijd de richting van ons leven vast kunnen stellen. Die richting van ons leven hangt heel erg af van de tegenkrachten die in de betreffende context op ons inwerken en hoe wij daar onszelf tegenover die tegenkrachten steeds opnieuw verhouden om te proberen om met die krachten mee te gaan of tegen die krachten in te gaan. De richting is dus steeds proberen onteigeningen tegen te gaan en onszelf opnieuw toe te eigenen. Dat is het. En een vitaal leven te leiden. Vitaliteit, dat is bij Nietzsche beslissend.